gedel af ver es vleg. Mij het moeske heg op erg. Wist ik efkes net wat ik zeg. Der on een beer op skimon zeg. Beer boeroe, beer boeroe. Vleene, wist nog dat Sipke en Beerboeloe het juster al oor raketten hienen en oor lofballonnen. Zelfs wollen ze nou ek graag vleene en denken dat ze wjukken maatje kunnen. Bij Beerboeloe in het hok lezen stokken en horen kleden en zeilen van plastic. Wat zijn sjorren, Sipke? Dit ben mooie stokken om dat zeil op te plakken. Oh, zistje dat we dadelijk als een vogel van het grote duin afleen. Oh, prachtig, Beerboeloe. Heel mooi. We moeten het alleen een wol goed vast, meidje. Want ons ben de wjurken net sterk genoeg. Oh, geen probleem, Sipke. Geen probleem, ja. We broeken touwen, liem en plakbon. Sa zijn sa dien. En even letter hebben Sipke en Beerboeloe wjukken. Vindt het net prachtig, Sipke? En sa mooi stevig en sterk. Krijgt echt, Beerboeloe. Maar als we nou net vliegen kunnen, dan weet ik het ook niet meer, hè? Roept Sipke optuin. Kom, dan rennen we naar het grote duin. Als ze boppen op het duin stienen, beginnen ze flink met haar nije wjukken te wapperen. Van de groen komen is de lykwels nog net bij. Ja, het rotros uit de Sipke. Dit maakt slagje. Ja, Beerboeloe. We moeten even de wind eronder krijgen. Ja. Maar Sjurres, wat er? Onder het duin naar haar zucht. Wat blinde door die best nou? Als dat is wat het lieke te wijzen, dan lissen ze je straks dadelijk onder het duin. Tot de los, zeg maar zeggen. Oh, goud erin, hè? Hey! Ropt omke Willem, wielst er maar grutte stappen om het duin heen rent. Kom de gauw mee! Ha, dadelijk ongelukken! Fred, get away! Nou schrikken ze het, Ken Beerboeloe. Onke, waarom? Ik bedoel... Nee, je komt en geen grap. Ik weet een mooie manier om te vliegen zonder ongeluk. En dat zal ik je leren. Maar dan eerst naar onderen komen. Hier. En wat denkst? Wat voor vliegen zal Onke Willem haar leren? Tjug, ze kennen het al heel goed. Hé, Beerboeloe, dit is echt leuk. Ja, Sipke, machtig mooi, hè? Dit draakje vliegen. Ja. Lekker sliepen.